we hebben nog 2 jaar natuurlijk net hand, maar de coronatijd. Dus ja, eigenlijk wel 3 jaar in toen we er ook al bij geweest. Dus, en toen kreeg ik van tevoren een alblaast. En door de corona, dus dat is gewoon vreselijk jammer. Dus ja, eigenlijk zit er een heel jaar wel naar uit. Dat is, ja, je zit gewoon in de agenda. Helft en Wilde. Nou, we hebben de Frisian Proms dus. Dat is ja, elke keer wel heel uniek. Muziekspektakel met Friese kinderen in de hoofdrol. En ja, we riddelen dat we daar een aantal liederen zien. Ja, dat vinden we gewoon, ja, daar leven we voor, dat vinden we mooi. Hè. We zijn met kinderen bezig en we doen het eigenlijk voor het publiek. Hè. Nou, enthousiast publiek, daar ben je warm van. En dan ontdekt en vrije. Dus, het is bij de kinderen zo en het is bij ons ook zo. Hè. Ja, we ontdekken. En waar uit het gezin doorgaan je mooi dat het dagelijkse vier is? Ja, ik is het beter zou stellen wie dat net mooi. Dat is makkelijker, denk ik. Want eigenlijk doen we alleen mooi. Mijn huid riet, ik riet, de jongste zoon die riet. En dan de middelste waren die groemen. En dat is achter vooral omspannen, dat is heel belangrijk. De ene hinder met eruit en de oren met varrenkarren. Dus dat zijn hele belangrijke momenten. Dus ja, we doen het eigenlijk met z'n allen. Ja, het zit wel heel centraal. Hè. We zijn bijvoorbeeld, het waren kriesdagen, we hebben met allen naar het bos geweest. We hebben 5 karren mee en een hinder onder het zadel. En, ja, we hebben een prachtige middihand en een bordelhand daar. En toen ben we met allen te gourmetten geweest. Dat was prachtig. Dus het waren kriesdagen zit ik centraal wat hinder. Ja, dat is wel heel moeilijk, denk ik. Ja, wij zetten het hem in. En het is dan wel uniek hoe snel je Friese kinderen opleiden kunnen. En dan, en dat vind ik het mooiste, het opleiden. En de Friese kinderen, als ze hem zo vier heeft, dan doet er alles voor die. En dat is gewoon ja, prachtig. Is dit nou al de nieuwe generatie die er klaar voor maken wordt? Ja, ik denk het wel. Hè. Het nou al 2 jaar, ze hebben een speciaal rubriekje onder begeleiding simmers, een tuurrubriekje. Het er ook al 2 keer in 2 jaar, dus ja, dit is een nieuwe generatie. Hey Kjeld, en hoe vind je het om te werken met deze hinders? Ik vind het wel leuk. Want toen hoorde die, toen dacht ik, nou, ik vind het wel leuk. Toen kreeg ik ziekje en toen dacht ik, ja, en daar riet ik af en dat doe ik een show mooi. Nou komen dadelijk de Frisian Proms rond. Dat is natuurlijk een heel bijzonder evenement in Friesland. Was dat daar letterlijk al mooi van? Ja, en dan wil ik krijg zo'n groot hinder wat meer hard naar het. En daar wil ik dan heel veel wedstrijden maar winnen. Nou ja, het is grote sport, hè, waar je eigenlijk alles wel een beetje om draait. Hè. En daar verhekte hinder ik een beetje. En dat is ja, teugen, dat is toch een grote hobby. En, ja, dan hebben we nog de Friese kraamstal sinds 2 jaar ben we bezig. Dat is vooral wat mijn vrouw doet. Hè, want ja, dat is, meestal brengen bij ons hun merrie en dan smitterbuis. En wij doen alle zorgen rond en dan ja, als de volle sterke nog is en de zon. En dan gaat er vaak weer naar huis toe. Ja, we zijn heel actief met uitvaarten. We hebben 4 verschillende koetsen. En ja, ze brengen heel veel meestal dierbaren naar hun laatste rustplek. En, ja, dat is heel mooi en dankbaar werk. Hè. Dat is ja, dat is wel een van de mooiste dingen die we doen. Ja, ik hoop natuurlijk, hè, ben je nou bij ons dus, hè, maar dat we hem straks in het werk gaan laten, ik zorg van heer. Dus nou, dan hoop ik dat we dat filmen.